Nog veel vragen over politieonderzoek in ouderencentrum in Koleensplaat. Groot onderzoek vanwege aantal cliënten dat onder verdachte omstandigheden overleden zou zijn. En verder in deze Zeeland nu. Zaak tegen broers Azimi begonnen. En 100 agenten roeien Viersemeer over. Goedenavond. Wat is er nou precies gebeurd bij zorginstelling Kleijenborg in Koleensplaat? Een vraag die veel mensen zich stellen sinds gisteren naar buiten kwam dat de politie een onderzoek heeft ingesteld. Meerdere bewoners zouden onder verdachte omstandigheden zijn overleden. En dus is dat nu in Koleensplaat het gesprek van de dag. Absoluut. Je kunt niet komen bij de bakker of waar je ook staat. Zeker de mensen die hier wonen. Ja, Kleijenborg is natuurlijk het bejaardencentrum van Noord-Beveland. Dus iedereen heeft wel iemand die kent die daar werkt of die daar woont. Als u dat hoort, schrikt u daar dan van? Ja, best wel ja. Dat had ik niet verwacht eigenlijk. Er is geen kerk van. Nou, geschrokken, ja. Het komt even binnen, maar voor de rest, ja. Ik bemoei me eigenlijk er ook voor de rest niet mee. Ik denk dat het ook wel iets overtrokken is, want mijn schoonmoeder heeft daar 10 jaar gewoond, is vorig jaar overleden, heeft daar echt met plezier gewoond, met goede zorg. En ik denk sowieso voor de mensen die daar werken, dat het nu een zwaar beladen onderwerp is. Ik denk dat het vooral veel spanning geeft op de werkvloer. En sowieso in het dorp, ja, iedereen heeft het erover. Het gaat om meerdere sterfgevallen in de periode tussen 2019 en nu. Mogelijk zouden die sterfgevallen deels veroorzaakt kunnen zijn door misdragingen van een medewerker. Dat wordt nu onderzocht. De zaak kwam gisteren naar buiten door berichtgeving van de PZC. Die krant meldt onder meer dat de medewerkers en oud-medewerkers van Kleijenborg de afgelopen weken urenlang als getuigen zijn verhoord door de politie. Het politieonderzoek naar wat er zich precies heeft afgespeeld in het gebouw achter me is nog in volle gang. En de medewerker om wie het gaat is ook nog niet officieel aangemerkt als verdachte. De zaak kwam aan het rollen omdat die medewerker opvallend vaak aanwezig was als er een bewoner kwam te overlijden. Maar dat kan dus ook nog gewoon op toeval berusten. Bij Kleijenborg werken zo'n 130 mensen en er wonen ongeveer 80 cliënten. De meeste mensen die in de zorginstelling verblijven hebben een vorm van dementie of hebben lichamelijke beperkingen. Om de zaak niet groter te maken dan die al is, wil de politie geen reactie geven voor onze camera. En ook de gemeente en de directie van Kleijenborg geven geen commentaar. Wel geeft de directie aan in een schriftelijke reactie dat de medewerker om wie het gaat al voor de start van het politieonderzoek op non-actief is gesteld. En het wachten is nu dus op dat politieonderzoek. Maar hoe lang dat gaat duren is nog onbekend. Vandaag stond een van de broers Azimi uit Aardenburg voor het eerst voor de rechter in Middelburg. Justitie is al jaren bezig met onderzoek naar de financiële handel en wandel van deze flamboyante familie. Het onderzoek richt zich op witwassen en fraude. Justitie is bezig met 2 onderzoeken naar de broers Azimi, bevestigt een woordvoerder. Een onderzoek naar witwassen en 1 naar valsheid in geschriften. En vandaag draait het om dat laatste. Salar Azimi zou arbeidscontracten en werkgeversverklaringen hebben vervalst. Bovendien zou hij documenten met valse uitslagen van coronatests hebben gemaakt. En daarnaast loopt er dus ook nog een onderzoek naar witwassen. Het OM legde afgelopen zomer beslag op de huizen en andere bezittingen van de broers Azimi. Uit een eerder vonnis van de rechtbank in Amsterdam blijkt dat er grote vraagtekens zijn over de herkomst van het geld van de Azimis. Om die reden heeft de ABN AMRO Bank de banden met de broers verbroken. De broers Salar en Sazan leven een luxe leven in de schijnwerpers. Ze laten hun weelde uitgebreid zien in verschillende realityprogramma's. De broers ontkennen dat ze met illegale zaken bezig zijn. Na de inval in een hotel en kasteel reageerde Salar Azimi furieus. Als jij in Nederland je hoofd boven het maaiveld steekt, word je al afgehakt. Dat heb ik al honderden keren gehoord van verschillende vrienden, bekenden en ervaren. En nu maak ik het zelf van dichtbij voor de zoveelste keer mee. Ja, aangeschoven is verslaggever Nadia Belkelder. Ja, Nadia, dat was dus Salar Azimi die we daar zagen. Was hij er vandaag ook bij in de rechtszaak? Nee, hij was er niet bij. Het was natuurlijk een voorbereidende zitting. Maar hij zei tegen mij van tevoren al dat hij het onzin vindt en dat hij vindt dat het Openbaar Ministerie geen zaak tegen hem heeft. Dus was hij niet aanwezig. Ja, wat heb jij vandaag uit die voorbereidende zitting gehaald? Ja, dat het Openbaar Ministerie bezig is met 2 zaken. De zaak van vandaag, die draait om fraude.
En een andere zaak die eigenlijk veel belangrijker is en die draait om geld. Het Openbaar Ministerie heeft grote twijfels over de herkomst van het geld van de Azimis. En het OM is met de verdediging in gesprek over een schikking. En dat betekent dat ze samen afspraken aan het maken zijn over de hoogte van de straf eventueel. Die belangrijkere zaak, hoe gaat dat verder, denk je? Ja, dat is de vraag. Ze zijn dus nu aan het onderhandelen. Voor het einde van het jaar moet duidelijk zijn of ze er samen uitkomen. En als dat niet zo is, volgt alsnog een strafproces. Nadia, dankjewel. De 37-jarige man die ervan wordt verdacht Mechteld Renema uit Middelburg te hebben gedood, wordt niet langer verdacht van moord, maar van doodslag. Dat meldde het Openbaar Ministerie vanochtend tijdens een voorbereidende zitting. Het betekent dat het OM er niet langer van uitgaat dat de verdachte ook echt van plan was de Scalda-lerares te doden. Vanochtend is ook besloten dat de verdachte naar het Pieter Baan Centrum moet om te kijken of hij TBS moet krijgen. De man vindt zelf dat hij wel een forse straf verdient, maar wil daar juist aantonen dat hij geen TBS nodig heeft. De 2 Duitse bunkers die begin dit jaar zijn ontdekt aan de Prins Hendrikweg in Vlissingen worden gesloopt. Dat heeft de gemeente Vlissingen besloten. Er zijn veel interessante vondsten gedaan in de bunkers, maar de gemeente wil het terrein gebruiken als bouwkavel. Bij het gemeentehuis van Schouwen-Duiveland is vanochtend voor het eerst de regenboogvlag gehesen op Coming Out Day. Een historisch moment voor de LHBTIQ+-gemeenschap. Dat is echt een overwinning en we zijn heel blij dat het gelukt is na jaren. En nu laat de gemeente Schouwen-Duiveland zien, we zijn er voor iedereen. Jarenlang stemde de gemeenteraad tegen het hijsen van de regenboogvlag. Maar sinds kort staat er een aparte vlaggenmast voor het gemeentehuis, waar Stichting De Roze Olifant vandaag de vlag mocht hijsen. De locatie zou ik zeggen nog een paar 100 meter meer naar het gemeentehuis. Dat zou zeer wenselijk zijn. Maar oké, de vlag is er en het echte werk, de bewustwording van de regenboogcommunity gaat door. En met Schouwen-Duiveland erbij is dit het eerste jaar dat in elke Zeeuwse gemeente een regenboogvlag wordt gehesen op deze Coming Out Day. 100 agenten vanuit het hele land die PTSS of een burn-out hebben, kwamen vandaag samen op het Veersemeer. 2 keer per jaar wordt er een roei-challenge gehouden. En dit keer was de start in Kortgene. Het doel van de roei-challenge is om trauma's te verwerken. De dag wordt nu al een paar jaar georganiseerd. De agenten zijn inmiddels ervaren roeiers. Het is eigenlijk toch wel eens een beetje verbroedering. Je hebt aan weinig woorden met elkaar genoeg om elkaar te begrijpen. Sloeproeien helpt daar enorm bij om mensen die zwaar overbelast zijn, soms PTSS hebben of burn-out, om die weer kwaliteit van leven terug te geven en de weg naar herstel te ondersteunen. De deelnemers roeien naar Arnhemuiden en weer terug. Het is absoluut geen wedstrijd, maar juist om samen te zijn en aandacht te besteden aan de problemen waar de agenten mee kampen. Het is op het water, het bezig zijn met elkaar. Je moet het met elkaar doen. Je kan ook niet zomaar halverwege zeggen van ik stap uit de sloep. Ik ga altijd beter naar huis dan dat ik aankwam. Dat haal ik eruit. Ja. Dan ben ik rete trots op ze, om het zomaar eens heel plat uit te drukken. Dat ze niet opgeven, door blijven gaan en knokken om dienstbaar te blijven voor deze samenleving. En dat is wat in het hart van een politieman en vrouw leeft. Zwemmen in zee is voor veel mensen iets magisch. In Vlissingen zwemt een groep mensen wekelijks een rondje langs de boulevard. En sinds kort hebben ze een nieuwe deelnemer, oud-topzwemster Madelon Baans. Madelon Baans deed mee aan 3 Olympische Spelen als zwemmer op de schoolslag. Vorig jaar verhuisde ze van Rotterdam naar Vlissingen. Een paar weken geleden zwom ze haar eerste tocht in zee. De eerste keer was fantastisch. Het was windkracht 6 met nog hardere windstoten eigenlijk. Mega hoge golven. Maar ik was gelijk helemaal verkocht. Ik vond het fantastisch. Hoe wilder, hoe beter eigenlijk? Nou ja, daar lijkt het wel een beetje op. Eigenlijk had ze altijd al een hekel aan open water zwemmen. Plassen, meren, rivieren, dat vond ik echt allemaal helemaal niks. Maar de zee heeft me wel altijd getrokken. En altijd als ik bij de zee in de buurt was, wilde ik er wel heel graag in. Baans zwemt elke zondag met de groep Zwemmen langs Walcheren. Dat is een groep zwemmers van alle niveaus die wekelijks een rondje langs de boulevard zwemt.
Het gaat hier ook helemaal niet om wie de snelste is of wie het eerste bij de gevangenistoren is of wat dan ook. Nee, we zwemmen echt gewoon voor het plezier. Het niveau verschilt enorm. Iedereen doet zijn ding met een buddy. En je wacht ook weer op elkaar. Dus ja, als je een beetje kunt zwemmen en je houdt van de zee, dan zit je hier wel goed. Veiligheid is belangrijk, vertelt Thierry Potin. Nou, iedereen die zwemt met een boeien. Dat is om te zien ook. Iedereen kan opletten van, oh, daar zit er nog een. En als ze moe zijn of kramp krijgen, dan kunnen ze erop leunen eventueel. Zwemmen in zee is met niets te vergelijken, vindt Potin. Ja, je wordt gedragen een beetje, dus het smaakt ook goed, dat zout. Want als je in het kanaal zwemt, dan smaakt meer dat modder achter. Maar hier in de zee, en je hebt de stroming, soms kwallen die ook meezwemmen. Je hebt best goed zicht hier zo onder water. Dus met die bril die ze dragen, dan kunnen ze ook soms zien dat de kwallen ook meezwemmen. En ze breken ook af en toe, maar dat is minder. Maar makkelijk is het niet. Ook niet voor een oud-Olympiër. Nou, kijk, ik merk natuurlijk wel, het zwemmen gaat me goed af. Dus de techniek zit er echt in en dat maakt het voor mij relatief makkelijk. Maar de omstandigheden maken het voor iedereen gewoon pittig. Dus daar moet ik ook aan wennen, want dit is niet te vergelijken met een zwembad. Volgens mij was jij vroeger een sprinter, klopt dat? Ja, dat klopt. 50 en 100 meter. Dus dat waren echt de korte afstanden. Maar goed, daarvoor trainde je ook al wel 6, 7 kilometer per training. Dus zo'n 2,5 kilometer is me niet echt vreemd. Na nog maar een paar weken is ze volledig verknocht aan zeezwemmen. Ja, ik krijg er zoveel energie van. Het geeft zo'n gevoel van vrijheid. De zon, de zee, de wind, de golven. Het geeft je gewoon een ontzettend machtig en vrij gevoel om daarin te zwemmen. En mijn zondag is dan weer helemaal goed. De groep zwemt nog tot eind oktober wekelijks in zee. Een half bewolkte dag met uiteindelijk vanmiddag toch nog een klein zonnetje. En dat zorgde ervoor dat het op sommige plekken in Zeeland toch nog 22 graden werd. Maar de komende dagen, die worden regenachtig. En tot zover deze Zeeland Nu. Nu nog een hele fijne avond en graag tot morgen.